Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er 5800 Curaçaose fans naar de eerste wedstrijd op het WK gaan. 5800 dus. En dat is een bijzondere prestatie voor een eiland met 158.000 inwoners. Betekent namelijk dat 3,67% van de totale bevolking aanwezig zou zijn in Houston in de wedstrijd. Curaçao, Duitsland, beter gezegd 1 op de 27 inwoners. En dat blijkt allemaal uit de officiële cijfers van de kaartverkoop. De fans die zijn er al, of die gaan vandaag, vrijdag, zaterdag, allemaal gaan ze naar Amerika toe. Er zijn veel vluchten van Corendon die mensen gaan brengen daar naartoe. Maar ook alle vluchten van American Airlines, United Airlines, JetBlue vanuit Curaçao die naar Houston vertrekken, die zijn allemaal volgeboekt. Sommigen gaan niet rechtstreeks naar Houston toe, maar met een tussenstop. Het is een hele volksverhuizing en voor Curaçao is het natuurlijk een prachtige mijlpaal weer. We zijn al het kleinste land dat meedoet aan het WK. Daar mogen we heel trots op zijn met de mensen die op Curaçao wonen deze prestatie leveren. Maar ook de fans die nu in grote getalen naar Houston gaan en daar aanwezig zullen zijn bij de wedstrijd tegen Duitsland. Hartstikke mooi. Rechter legt dwangsom op van 1 miljoen gulden aan minister. Dat is gisteren gebeurd en het gaat over de zaak Otium. Otium is een zonne-energiebedrijf en dat bedrijf heeft al in 2021 aan de minister gevraagd om een vergunning voor het produceren van elektriciteit. Die vergunning is maar steeds niet gegeven en toen zijn ze naar de rechter gestapt. En het Hof heeft in 2025 bepaald dat de minister binnen 6 maanden een nieuwe beslissing moet nemen op de aanvraag van Otium. Dat is ook niet aangehouden en nu heeft de rechter gezegd, nu stellen we paal en perk. De minister moet voor 1 januari 2027 in samenspraak met Otium een beleid ontwikkelen over de verdeling van productiecapaciteit en daar dan vervolgens uitvoering geven en een nieuwe beschikking nemen op de aanvraag van Otium. Als dat niet gebeurt, dan ligt er een dwangsom van 1 miljoen gulden boven het hoofd van de minister. 7 jaar geëist tegen casino-overvallers. Het gaat om mensen die verantwoordelijk worden geacht voor de overval op casino Aqua. En dat gebeurde op 23 maart 2025. Bij die overval maakten de daders meer dan 400.000 gulden buit. Het casino was op dat moment pas 5 maanden geopend. En voor de rechter stonden de 52-jarige Jackson F., geboren in Haiti, en 2 broers. Eén is bekend als Chamo Pistola en Manuel is de andere. Ze zijn allebei geboren in de Dominicaanse Republiek. Ook worden nog 2 onbekende mannen die voortvluchtig zijn verdacht van betrokkenheid bij de overval. Volgens het Openbaar Ministerie hebben ze onder bedreiging van vuurwapens werknemers van het casino gedwongen op de grond te gaan liggen, de kluis geopend en er vandoor gegaan met 400.000 gulden. Daarvan hebben ze auto's, scooters gekocht, ook terreinen in de Dominicaanse Republiek. Maar eentje heeft ook meer dan 170.000 gulden weer vergokt in het casino. De rechter die moet nog uitspraak doen. De behandeling van de zaak wordt op 19 juni afgesloten. De rechter doet naar verwachting uitspraak op 10 juli. 21 miljoen voor landspakketten 2025. Dat heeft de tijdelijke werkorganisatie bekendgemaakt. Tenminste, het staat in het jaarverslag van 2025. En daaruit blijkt dat er ruim 21 miljoen euro is uitgegeven aan de uitvoering van de zogeheten landspakketten op Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Dat is een stijging ten opzichte van het jaar ervoor. Het grootste deel van het geld, ruim 15 miljoen euro, ging rechtstreeks naar de ondersteuning en uitvoering van programma's en projecten. Het gaat daarbij om subsidies aan lokale overheden en om de inzet van specifieke expertise om de landen te helpen vernieuwen. En dat blijkt allemaal uit het jaarverslag. Aruba verbetert koopkracht van burgers. De regering van Aruba heeft laten weten dat ze blijft werken aan het behouden en verbeteren van de koopkracht van de bevolking. Het heeft allemaal te maken met de internationale ontwikkelingen die invloed hebben op de kosten van levensonderhoud. Daarom heeft Aruba bepaald dat er een reparatietoeslag komt voor mensen met een minimumloon.
Ook zal de uitkering voor mensen met een beperking worden verhoogd. Het gaat ongeveer om 125 gulden per maand. Dat is de huidige reparatietoeslag. En die wordt verhoogd naar 225 gulden. Dus er was al een verhoging aangekondigd, maar nu zegt de regering, we hebben de zaak bekeken. Er moet nog meer geld naar de mensen. Nou, het hangt af van bepaalde voorwaarden, met hoeveel mensen je in het huishouden woont en dergelijke. Maar de mensen met een laag inkomen gaan erop vooruit, zo benadrukt Aruba. En die reparatietoeslag zal op 1 augustus ingaan. Op Aruba hebben meer dan 18.000 personen een minimumloon of een inkomen tot 2.500 gulden. Dat betekent dat bijna ruim 37% van de werkende bevolking een reparatietoeslag krijgt. De genomineerden van het Kruis van Verdiensten zijn bekend. 5 burgers op Curaçao hebben officieel ja gezegd tegen hun nominatie voor het Kruis van Verdiensten, Cruz de Mérito. En dat gebeurde tijdens een bijeenkomst met minister Citré van Heidoren. Cruz de Mérito is de onderscheiding, dus de hoogste officiële erkenning van de Curaçaose overheid voor burgers die een uitzonderlijke en positieve impact hebben gehad op de samenleving. En dit jaar wordt onder meer Iteke Witteveen, jarenlang directeur van NAAM en daarna actief voor Human Rights Curaçao. Ludmila Noord van Eps, kunstenaar Hubert Kirindongo, muzikant Cedric Dandaré en Franklin Clemencia geëerd voor hun jarenlange inzet op het gebied van cultuur, zorg en maatschappelijk werk. En die uitreiking vindt plaats op 2 juli. Dan gooide Leandro Bacuna de eerste bal. Geen voetbal, maar een honkbal. Gisteren waren Dick Advocaat en aanvoerder Leandro Bacuna uitgenodigd om de eerste bal te werpen in een wedstrijd van de Miami Marlins. Dat is een team dat speelt in de Major League Baseball. Voor de wedstrijd tegen de Arizona Diamondbacks mochten Advocaat en Bacuna het veld om de zogenaamde first pitch te doen. Dat betekent dat Bacuna moest werpen en Advocaat moest vangen. Het is geen moeilijke prestatie, maar vooral heel erg eervol. Dick Advocaat, de bondscoach van Curaçao, speelde als jongeling veel en fanatiek voor honkbal, maar koos uiteindelijk voor voetbal. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Curaçao met een ongeluk op de Cascoraweg. Gistermiddag kreeg de meldkamer van de politie een melding van een verkeersongeval. De politie trof een SUV aan en een brommer die met elkaar in botsing waren gekomen. Er was geen voorrang verleend en dat is een veel voorkomend probleem op onze wegen. De bestuurder van de brommer lag op de grond en klaagde over hevige pijn ter hoogte van zijn hoofd en borst. En hij is naar het CMC gebracht voor verdere medische behandeling. Veel straten op Curaçao zijn niet opgeruimd. We hadden eerder deze week het bericht van Giselle McWilliam, de leider van de fractie Man-Pin in de Curaçaose Staten. Die vindt dat Curaçao anders moet omgaan met de wijze waarop de openbare ruimtes worden schoongehouden. Er moet meer worden geïnvesteerd, maar er moet vooral ook consequent worden schoongemaakt. Op de foto's ziet u beelden van rotondes, wegen, doorgaande wegen, veel afval dat niet opgehaald wordt. Palmbladeren die zijn gevallen, verroeste borden en dergelijke. Het ziet er slordig uit, zeker als je het zo achter elkaar ziet. En de minister Cooper heeft weliswaar 8 miljoen gulden beloond, maar
Volgens McWilliam en volgens anderen moet het op een consequente manier worden gebruikt, zodat Curaçao er schoon uitziet. Dan gaan we naar de podcast Zon, Zee en WK Voetbal. De 3e editie is gisteren op sociale media gezegd. Daarin werkt Extra samen met Curaçao.nu. En u kunt een deel nu even zien van de podcast, maar ga naar de sociale media en dan kunt u alles zien van de hele podcast. En ook de vorige 2 nog naluisteren en nakijken als u dat wil. Ondergetekende neemt deel Maarten Schakel van Curaçao.nu. En deze keer vanuit Amerika Carl Ruiter. En zo ziet het er ongeveer uit. Kijk naar het volgende fragment. Maar ja, ik zou... je vroeg, wat gaat Duitsland doen? Die denkt, makkie voor Curaçao. Maar het is zoals onze grootste leidsman Dick Advocaat heeft gezegd. Als zij een slechte avond hebben en wij een goede avond, is alles mogelijk. Ja, hij zei, wij zijn relatief in vergelijking met al deze andere landen zijn wij een amateurploeg. Ja. Heeft hij letterlijk gezegd. Maar ook een amateurploeg kan van een profploeg. Maar ook een amateurploeg kan van een profclub. En hij verwees naar die wedstrijd in de beker tussen Hercules en Ajax. Hè? Ja, die hebben we ook gewonnen. In Galgenwaard, in het FC Utrecht Stadion werd hij toen gespeeld. Was natuurlijk een ongelofelijke stunt. Ja. Amateurs, 3e divisie, die Ajax het bekertoernooi uitknikken. Dus ja, inderdaad, het kan. En assistent bondscoach Cor Pot, die werd gevraagd hoeveel punten gaan we halen op het WK? Op de televisie, toen zei hij 9. Ja, allemaal. We gaan 3 keer winnen. Ja, prachtig toch? Ja. Ja, vond ik heel mooi. Ja, leuk. Hij is 75 geworden, Cor Pot trouwens. In het vliegtuig zag ik. Ook nog eens een keer. Gisteren zijn Van Heijma is 28 geworden en Castaneer is 30 geworden. Dat werd ook gevierd aan het ontbijt. Kijk, pats. Ik was in het Jet Center. Ik heb veel jongens gesproken. En je hebt ook Dick nog gesproken. En Dick ook gesproken, ja. Hoe is het gevoel nu? Ja, het gevoel dat we 3 uur gaan vliegen. En toen had hij er wel genoeg van. Met een leuke one-liner. En toen stond hij ook op. En toen voelde ik, hij wil nu dat het gesprek klaar is. Ik had nog wel 3 vragen aan hem kunnen stellen. Maar... Hij is niet van de lange gesprekken. Hè? 2-3 minuten, dat is al mooi genoeg. Ja, dat is ook. Goed. Ook leuk. En hij weet gewoon perfect hoe hij dat moet doen natuurlijk. Hij is hij is ervaren. Ja. In dit spel. Hey, als het goed is hebben we Carl Ruiter erbij. Gezellig. We moeten eventjes kijken voor de mensen thuis. Want wij kunnen dan alleen... mij laten zien en jou. Tenminste, mij en Carl. Jij dan niet in beeld, maar je bent wel te horen, Oscar. Oké. Carl, je bent er vanuit Boca Raton. Carl, bon dia, goedemorgen. Hey guys. Goedemorgen, hoe gaat het? Alles in orde? Wat geweldig dat Goedemorgen guys. Dat we je kunnen zien. Hoe gaat het daar? Ja. Goed, we zijn net klaar met die 15 minuten die we kregen voor die training. Ze hebben ook interviews gedaan met ook wel Kenji Gorey en Dave van Fontville. Oh, mooi. En nu moeten we naar buiten stappen. En morgen is er weer training om 10 uur 's morgens en 6 uur denk ik 's avonds. Dat is wel een open training. 's Morgens is het gewoon gesloten alweer. Ja. 15 minuten gewoon voor media. Even voor de volledigheid, Carl. Stond je vanochtend op tijd langs het trainingsveld en mocht je ook naar binnen? Ja, zeker. Vandaag wel. Want wat is er nou gebeurd gisteren, Carl? Ja, weet je Maarten, ik ga niet erop in. Het is al besproken en geregeld in principe. En nu moeten we gewoon doorgaan met wat belangrijk is. En dat is ons nationaal elftal een debuut maken zondag in de WK. Ja, maar hebben jullie het uitgepraat met de FFK? Ja. Oké. Hey, Carl, je zegt dat je met Fontville hebt gesproken. Klopt het dat AC Milan interesse in hem heeft? Wat zegt u? Je hebt met Fontville gesproken. Hij zei... ik vroeg hem over zijn seizoen, alles wat hij gedaan heeft. En ik vroeg hem, mooie transfer naar de WK. Hij zei, na die WK gaat hij erover praten en niet nu focussen op WK met Curaçao. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want familieleden van vermiste personen hebben in Mexico-stad geprotesteerd. Enkele uren voor de aftrap van het WK. Dat gaat namelijk vandaag van start. Het gaat om mensen die familie zijn van personen die zijn vermist. En die vinden dat de regering te weinig doet om ervoor te zorgen dat de zaken worden opgelost.
Eerder waren al protesten van docenten die vinden dat er meer moet worden gedaan voor hen, dat er meer geld moet worden gegeven aan de docenten. Dat alles bij elkaar zorgt voor een wat onrustige sfeer rondom de opening van het WK. Dat vindt plaats in Mexico-stad. Maar volgens de Mexicaanse president Claudia Sheinbaum is alles onder controle. En vooral die demonstratie van de mensen die hun familielid hebben verloren en nooit meer iets hebben gehoord van de politie, was erg emotioneel in de zin dat er borden werden meegedragen van de mensen, van familieleden die al lange tijd zijn vermist. Mexico heeft te maken met een enorm aantal onopgeloste moorden en verdwenen personen. Wij houden het voor u in de gaten en dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u er dan weer bent. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.